Ik dacht in 1994 dat ik een dichtbundel kon schrijven. En ik dacht, ik ga hem uitgeven. En ik kan zorgen nou ja, dat hij in de krant komt. Hij kwam in de krant. En later dacht ik, ik moet zorgen dat ik misschien maar eens optreden, andere dichters zou moeten. En toen ben ik naar een avond toe gegaan in het Platform Theater. Daar traden een aantal dichters op. Ik weet echt niet meer wie dat waren. Ze waren ongeveer zo moeilijk als ik, denk ik. En er was één dichter op die daar een beetje bovenuit stak. Hij had iets meer charisma dan de rest. Hij had nog niet het lef om zichzelf nog een beetje te verkopen. Hij had een bundeltje gemaakt, niet groot. Het was dan weer heel bescheiden. Ziende man. Maar het feit dat hij daar reclame voor durfde te maken, dat maakte hij bij mij ook nog chronologisch een beetje een ster. En daarnaast was hij ook volstrekt vrij praten over geslachtsdelen, over praten over meisjes, had volstrekt geen schaamte. Dat vond ik natuurlijk ook absoluut een ster. En die man, dat had hij altijd, was Karel van Haaf. En behalve de moed die ik had die avond om op te treden met mijn eigen gedichten, was er ook de moed om na de afloop van de optreden ook Karel van Haaf even aan te spreken. En hij zei van, nou ja, dan kan ik het best aan voorgedragen en moedig om dat te doen en ik ga er dan mee door. Vervolgens gingen wij een bundeltje ruilen. Ik kreeg een hele kleine bundeltje. Hij kreeg van mij iets grotere, illustreren. En terwijl wij ruilden zag ik dat er in mijn bundel die ik aan hem overhandigde een paar pagina's op de kop zaten. Dat heeft mij tientallen jaren dwars gezeten. Maar ik heb het er met Karel nooit over gehad. Nu was er één gelukje, dat heeft mij gaandeweg een beetje gerustgesteld, is dat er op een gegeven moment een bundel uitkwam met visuele poëzie, literatuur. Daar stond ook een gedichtje in dat ik in dat eerste bundeltje had gezet. Dat gedichtje aan zich is niet zo bijzonder, ik zal het wel even voordragen. Maar er staan twee plaatjes bij. Eén van een meisje, één van een jongetje. Het meisje zit met, dat zie ik nu, met gespreide benen, maar zit er heel ontspannen bij, heel onschuldig. En het jongetje lijkt niet meer naar haar te wijzen. Dat plaatje dat is dan het visuele aan de poëzie. Ik vind het een heerlijk onverantwoorde keuze om dat te plaatsen in zo'n overzicht. Zit er natuurlijk ook heel veel goede dichters in staan. Dan nu de tekst van dat gedichtje, Mark. Toen ook zeker heb voorgedragen dat uit mijn typemachine kwam. Het ging al dus. Points black do, back do, every day do, do, turn back, turn back, again do, bla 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 bla. Kiki, NL Blues. En op die laatste letters zit dat meisje. Het gedicht dat mij die dag enorm voor kader is ingenomen. Dat ging als volgt. Velen van jullie zullen het misschien kennen, dat gedicht draagt de titel Zonder Pingel. Soms wil een meisje, als ik haar vraag, wel, ja, gezellig, met me stappen, maar verder niks hoor, nee, gewoon net als haar een goede vriendin. Het spijt me zeer, maar zonder pingel kom ik niet. Ik zie dat, ik heb mij afgevraagd van hoe lang is dat geleden. Ik zie in de bundel die overigens in de kast van Karel van Haaf heeft gestaan, dat dat december 1994 is geweest. En nog preciezer in het boekje Zie de Man heeft hij opgeschreven, Zeemoedigend Groningen 1812-1994, Zie de Man, Karel van Haaf. Gedichten voor Arjen, die vandaag een goed podiumdebuut maakte, doorgaan en succes, Karel van Haaf. Dat heb ik gedaan en dan gaan wij door. Volgende schrijver.